Ja, hoe heet dat? Hallo, wat voor een landgenoten? Hallo. Ja, wat is dat? Ik Waar ben je al? ben de geest van uw trouwe koningin Wilhelmina. Oh ja, die heb ik nog bekend. En ik kom u nu bezoeken, want het is bijna kerstfeest. En dan wil ik mij dan samen met mijn landgenoten. Ja, echt waar. En kunt u mij Tena Lady geven? Ah, toch maar het Hollandse gepraat. Je bent hier in Friesland, hè? Ah, nou, ik ga mij er naartoe. Ik heb het Oh, geprobeerd je wieze Hollanders. om die moeilijke taal van u eigen te maken. Maar het is niet gelukt. Zit eens wat in het Fries dan? Het is ongelooflijk zwier van mij om samen in het Fries te praten. Ja, je best, hè? Nou, dan beziek ik het om het nou geheel in het Fries te doen. Hartstikke mooi. En daarom wordt jouw vreetje. Hou jouw Tena, wiefke van mij. Wat zit je waar met die tenen, lady? Ik ben er maar het eerst. Ik krijg een les van Fotskimmel of zo. Wat is dat dan? Jouw kinderen had Tena Lady nedig, want ze legt een beetje terug. Oh, Ja, oh, kinderen. daar van onderen. Zo. Ja, dat is weer. En jouw kent het liedje misschien wel. Nee, Het lekt terug de boeren. nee, zong het maar eens. Het lekt terug de boeren. Ja, nou ja, het heb ik gehoord. Het heb ik gehoord. Zo. Nou, het beste maar wij, hè? Ik ben jouw vorstin. Ja, nou, mooi, hè? Nou, Ja, en volgens mij ben je ook net helemaal goed in de oorlog. oh, ik word weer naar het geestenrijk getrokken. Ik ben ook voor, ik ben een Nederland. Oh, op de hoek van Holland. Lieve de koning.